Alles is fucking verrot. Dat de vloer slecht was, wisten we. Maar dit hadden we zelfs na 8 weken slopen niet verwacht. Hier, allemaal algen. Combinatie van pis en vocht. Want deze week pellen we de laatste lagen af, de vloer. Na vandaag kijk je van de fundering zo de nok in. Wij zijn Thomas en Aida en dit is Mathies. Samen kochten we 2 huizen in dezelfde straat, het Papenpadje. We gaan ze volledig verbouwen, zelf, voor het eerst. Om bij die verrotte vloerbalken te komen moest eerst dit ding weg. Deze trap is door de vorige eigenaar nog met de hand gemaakt. We willen hem dus graag redden en een nieuwe plek geven in het huis. Maar nu moet hij eerst aan de kant. We moeten namelijk iets groots voorbereiden. De fundering. Ah joh, heeft er helemaal niks. Eerder vandaag hadden we al plek gemaakt voor de trap door ons mooie tijdelijke keukentje weer eens te verhuizen. Ik weet niet hoeveel verplaatsingen die nog gaat overleven. Op de plek van de wc lag de kruipruimte vol met water. Tenminste, dat is wat ik tegen mezelf zeg, dat dit alleen water is. We willen deze vloerplanken graag houden. Het is namelijk best wel mooi hout. Vandaar dat we voor ons doen subtiel te werk gaan en alles netjes losschroeven. Het lijkt nu heel veel werk, maar het is eigenlijk best wel leuk om te doen. Die planken zijn bijna 5 meter lang. Waar de fuck zie je dat nog? Weet niet wat het is, dus... Makkelijk op deze manier. Helemaal niks stevig aan, jongen. Ja, of Thomas is gewoon heel sterk. Ik ben zo sterk. Deze balk was helemaal nieuw. Ja. Als mensen nog denken, oh wat doen jullie met al dat mooie hout, waarom gooi je dat weg, waarom slopen jullie alles naar hier? Alles is fucking verrot. Fun fact, dit is het kelderluik. Van de kelder die we aantroffen vol met chemisch afval. En die we daarna hebben volgestort met puin. Is een nieuwe wagen, gaat zo goed? Ja, lekker zo. Op beeld zie je niet hoe nat en goor dit isolatiespul is, maar het was echt niet oké. Je kon het letterlijk uitknijpen. Als jij even wil wisselen. Als jij wil... Zal ik even pikken? Ja, mag hoor. You. Stel je voor, stel je voorstellen. Wat komt eruit? Je moet eruit, ja. Maar wat? Oh ja, al het hout. Dit en dat. Alleen deze blijft staan. Gisteren hebben we met David besproken welke balken weg kunnen en welke dragend zijn. Dit is dus minder roekeloos dan het er misschien uitziet.
Ja, dit is gevaarlijk. Maar ik kijk goed om me heen. Hier doortjoepen. Op zich is deze niet nodig, want dat steunt hierop. Ja, dat kan ook nog kan weg. Dan kan die ook weg. Dan kan die Ja, weg. misschien nog weg. Ja, wil je dit zoeken? Ja. Dan zet ik even de stempel over. We hebben een hele lange voorstelling. Op deze balk steunt het spand waar ik in de vorige video een stukje vloer omheen zaagde. Hier zetten we nu even een bouwstempel onder, nu we wat andere balken weghalen. Voor de zekerheid. Je moet hem vangen, je moet hem vangen. Klap hem even. Ja, perfect. Met dat uit de weg kunnen we de andere helft van de kamer gaan doen. Wederom te beginnen met 1000 schroeven losschroeven. We weten nog niet precies wat we met deze planken gaan doen. Misschien de betimmering van de uitbouw of de vloer van de vliering. Voor nu leggen we het even op een stapel onder een zeiltje buiten. Moet je kijken. Wow, dat is schilderij. Ja. Bijna mooi. Wel dat het heel vies is. Dikke SO naar Gustav. Lekker Gandalf. We zijn in 2 maanden van dit naar dit gegaan. Leger dan dit wordt het hier nooit meer. Alles wat verrot, beschimmeld of kapot was, ligt inmiddels in een van de vele bouwcontainers die je wil laten komen. Vanaf nu geen verrassingen meer. We hebben nu echt alles gezien. Nieuw startpunt dus. Een goed moment om even naar de bouwplannen te kijken. Dit is de voordeur, dus zo kom je binnen. In een halletje met daar de nieuwe meterkast en het toilet voor de begane grond. De rest is eigenlijk een open woonkamer met keuken. Hier zit nu nog de achtermuur. Zonder uitbouw zou de woonkeuken dus 25 vierkante meter zijn. Met de uitbouw van 15 vierkante meter erbij wordt dat 40 vierkante meter. Hier willen we de keuken maken, een soort U-vorm. We twijfelen nog over waar precies dingen als kookplaat en wasbak komen. Daar moeten we nog even onderzoek naar doen, ook qua hoe dat werkt met aansluitingen en afzuigkap en zo. De trap die we hebben gered plaatsen we ongeveer op dezelfde plek weer terug. Alleen verschuiven we hem 30 centimeter naar achteren. Zo hebben we wat meer ruimte voor het toilet beneden en voor boven is het ook handiger. Voor de bovenverdieping hebben we 2 varianten. Deze heeft momenteel onze voorkeur. De badkamer is zo'n 5 vierkante meter en heeft aan de achterkant een dubbele wastafel en douche. En ook ruimte voor de cv-ketel. Naast de gang is de rest één grote slaapkamer van circa 20 vierkante meter. Die 30 centimeter verschuiving van de trap geeft hier extra ruimte rondom het bed. Langs deze wand maken we een inbouwkast. Mochten we er later 2 kleinere kamers van willen maken, kunnen we hier een scheidingswand plaatsen. Variant 2 is niet zoveel anders, behalve dat het bed een andere plek heeft en dat de inbouwkast aan de voorkant rechts zit. Is dit een betere indeling of gaan we voor variant 1? Dat was het dan, de sloopfase, fase 1. Klaar voor de volgende grote stap. Vergunningen aanvragen, sonderingsrapporten, constructieberekeningen laten maken. En dan de fundering. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.